Wolt wat? Ja, gaat zo mooi als wat. Ja, de ene keer de andere keer niet. Soms een haarwik of een budget en dan zit het vel heel strak om het lichaam heen. Dat hangt er gewoon vanaf hoe vet dat die is. Vaak die beesten die uitgehongerd zijn, daar zit de huid heel strak om het lichaam heen. En dit gaat verder prima. Prepareren, opzetten, opstopje. Hoe nemen ze het nog meer? En dat doen we elke maand te jongens. Te geren. Ja, en dat doen we van oude 16 hier. Fjouwen 90 ben we begonnen te geren. En we hebben nooit ruzie gehad. Nee. Het gaat altijd hartstikke best. Ja. En het is wat geven en nemen. En de een die heeft dit aan materiaal en de ander heeft dat aan materiaal. En de een vindt dit, de ander vindt dat of die had een idee. En zo helpen we elkaar altijd. Ja, we helpen Het elkaar. gaat altijd Ja. hartstikke best. En daarom heeft het ook al 16 jaar stand houden. Hè. Meestal dan houden die dingen weer op. Of die gaan weer voor jezelf bezig. Maar het is tot nog toe altijd hartstikke goed bevallen van beide kanten, dacht ik. Gezellig. Dus ja, dan. Op het eind van de avond altijd even een biertje erbij. Ja, daar beginnen we altijd pas laat met, meestal een uur of 12. Want anders hebben we straks een eekhoorntje met oogjes in zijn anus of zo. En dat is ook niet de bedoeling. Dus. Maar dan kom ik nog wel 16 hierbij. Dat, Als we die leeftijd ja. halen wel, dan komen er misschien nog wel 40 bij. Ja. Maar dat is maar net wanneer we omvallen. Maar in principe zou ik niet weten waarom het verkeerd zou gaan. Maar ja, goed, zijn nooit. Maar ik denk niet dat wij daar het karakter voor hebben om En had hij om nou eens ergens ruzie over te krijgen. had hij nou eens een jong mooi op prepareerd? Oh, dat is geen probleem. Helemaal geen probleem. Dan zeg ik gewoon van, Dat doen we ook wel. dan zeg ik gewoon, als je het leuker vindt, dan moet je dat doen. Dan Ja, zou ik niet de strobreedje naar wegleggen. Je moet doen wat je wil. En als hij zegt, ik wil niet meer met jou prepareren, dan klaar, dan houdt Dus het verhaal op. je moet elkaar vrij. ja, Ja, we hebben het geen is, verkering. We zijn niet trouwd of zo. We hebben een gezamenlijke hobby, maar we zijn niet trouwd. Oh. Nee, we zijn geen stelletje in die zin. Ja, we zijn hier even een stelletje met prepareren. Maar, Verder net. nee, En dat dat vrouwen gebeurt zitten ook wel, even. hè?